Tussen muren. Assen, spiegels, groen gruis op de grond. Tussen muren. Lege kasten, droge kwasten en een blakerend plafond. Tussen muren. Met het zwakke stompen kanaal. Zand schreeuwde valse lucht. Tussen muren. Pasten lijsten zonder het boek uit. Een stilgehouden zucht. Niet de lijf. Glazen te vol. En de wijn te duur. De ramen schiet dicht. De deur te open. De kop te snel. En het kussen te hard. Kreden te luid. Het zingen te vol. Het fluisteren te stil. En het schreeuwen te plat. Telkens, prachtig, nieuwe kleur van. En telkens, mag ik jou nog een nieuwe kleur van mij gedragen? Ik al lang niet meer met jouw lichaam voor mij als lust. Steeds minder op slot. En je las het boek waar ik op de helft, waar jij nooit aan begonnen was. Steeds minder op slot. Keer ik mij al om voordat de deur helemaal open was. Steeds minder op slot. Die heb ik soms nog in haast mijn schaduw te slippen in. En we bestelden ons voedsel in glazen schalen, karaffen en folie, in glazen schalen, en vaten, en lachten steeds huilen, en lachten steeds luider. En verdwenen dan, wanneer de deur zich weer sloot, kronkelend van lust, achter het zwarte zwijgen van rug aan rug, aan rug aan rug. Ik zou je moeten wekken, ons verhaal hier vanmiddag als grap moeten vertellen, maar ik kan niet anders. En ik weet het niet. Een beetje nu nog. Door het water kan. Tussen muren kraken, vroeger steken kragen, vroeger vragen. Tussen muren pasten, groene krassen, deuren smeuren kleuren. Tussen muren kraken, vroeger steken kragen, vroeger vragen. Tussen muren pasten, groene krassen, deuren smeuren kleuren. Kunnen stilte willen woorden. Steeds minder contrast. Steeds meer van dezelfde. Argumenten smoren, kussen. En het raam laat zich open. Om roken te leunen in het vergezicht. Dwang stellen de beste vragen. Die om schoonheid geeft. Laat de dichters resolutie schrijven. Leun je op plakken gedragen om hoge muren van te winnen. Dichters, trekken de dukaten dictaten. Gedrukt door draconische drammen. Volkrachtig in donze droom. En het altijd wel erger. Zeg, je moet die hond is, je moet je hond naar dieren. En het alleen je zijn helemaal niet goed. En het dood is, de dood is er begraven. Dan vluchten, maar goed, dan de meeste vluchtelingen. In de stad, recht ruggen, bruggen, nu en dan. Het is nacht in Rotterdam. Een oude man, prevelt een godvergeten gebed in de taal van zijn moeder. Een oude vrouw met geel-grauwe brandarisheid jaagt zijn kinderen morgen uit haar portiek. En uit een passerende trein schreeuwen de hooligans: Rotterdam, kankerstad, in de oorlog lag je plat. Waarop zij antwoorden: Hamas, Hamas. Joden aan het gas! Wie niet springt, blijft zeker zitten. Wie niet springt, blijft soms ook staan. Want een voorbijganger is hier geen passant. Een grote bek, een stap te ver. Stad van daad, geen gat van kwaad. Stad van solidair, de straten opschonen. Autochtoon en allochtoon, de schouders recht en recht door. De onterechte berechting en onverrichte berichten van recht en ontwrichting. Deze stad, recht mijn rug, is mijn brug. Dit is nacht in Rotterdam. Wauw. Het getuigt van de kracht van Rotterdam dat zelfs dit nachtgedicht bij vol zonlicht overkomt. We gaan nu... het is leuk om terug te zien, maar ja, het is te donker. Poëzie, hommage beëindigen met een loflied aan Simon van onze vriend Van Toezy. Van Toezy, de wereldreiziger, the carrier of the spirit, curious van, wat moet je zeggen, van een nieuw bewustzijn. Hij kan niet anders en hij doet niet anders. Don't jump out of your skin or anything. Don't get too excited. It's okay. You don't have to
Slowly, slowly is better, yeah? Especially as we get older. Do I know what I'm going to do? Am I going to stand? Am I going to sit? You're doing a great job. Let's hear it for the sound man. It's a big job. It's a hard job indeed. Especially when I come up here, because I never know what the heaven I'm going to do. Poetry, yes. This is a poet afternoon. I write many poems, but of course, when it's time to read one, I cannot find my book. What to do? Take off my clothes? No, I'll leave that for someone else. I remember one I wrote in Bali. I was in a wonderful river, and the river started making love to me. So I wrote this poem. Testing. This sounds better to me. I don't know why. Woo! Having a cosmic orgasm with everyone and everything. Thank you. Short and sweet. Where's Simone? Where? There you go. Okay. I was sitting over there. I wrote one for you just now. Right now. Fresh from the oven. Okay. This one's for you. Oh, brother of inspiration. Your mad laughter echoes in my mind. And through the ages, I am sure. What glorious, unrehearsed joy. A flame of fire. Burn, baby, burn! Like our tone, inspire us to go beyond words and feel. Back to my job. I started being a character. I don't know what kind of a character. It was in Spanish Harlem, New York City, back in the 60s. And then somehow I started picking up, banging on drums and plucking guitars, and music has become my way of putting little bread and butter on the table. And making, more importantly, some hearts light up on fire. So this one I learned actually in Amsterdam back then in the days. And just for, in case for some of you who weren't here the other day, I was napped by a beautiful goddess named Vally Myers. And she was a redhead in her 40s. I was 19 years old. And it was wonderful being loved now. But after a couple of days or so, she was ready to fly on like three birds fly. And so she chose me to Ira Cohen, and she said to Ira, Ira, take care of this little Puerto Rican boy. And I moved into his loft for 6 months and met this beautiful Simone. And the beat goes on, what can I say? This song I learned around that time in Amsterdam when I came shortly after that. And it means, Osibisa wrote it, and it means we are unlimited. I need your help. It's an African chant. And it goes like this. Kilele, kilele, kilele. Yeah! Somebody make a joyful noise, come on, yeah!
Heb jij de boom gezien? Ja. En dat is Simon zelf, Simon Trinkenhoek. Maar wij weten allemaal wat hij betekent in de Nederlandse poëzie. We weten dat hij, wat ons betreft, de belangrijkste dichter van na de oorlog is, zal ik maar zeggen. De belangrijkste post-apocalyptische stem in Nederland. En daarom willen we Simon vanavond hier eigenlijk als eerste een nieuwe prijs uitreiken. We hebben namelijk met Ruighoort, met het Ballongezelschap, met een aantal gelijkgestemde geesten een trofee in het leven geroepen, een prijs. In tijden waarin de overheid de prijzen terugbrengt tot een enkele belangrijke prijs. In een tijd waarin 200 miljoen euro in hijskranen wordt gestoken die nooit bewegen. En waarin miljoenen op cultuur bezuinigd moet worden. In deze tijd hebben wij, laten we zeggen, een underground prijs ingesteld. En dat is de woord in Ruighoort trofee. Het gevleugelde woord trofee. En deze prijs gaat jaarlijks uitgereikt worden.
Het voert te ver om nu alle statuten die daarbij horen voor te lezen. Maar een buitengewoon potente jury heeft besloten dat de eerste keer dat deze prijs uitgereikt moet worden. En let wel, dit is een prijs die nog 2 millennia na deze zich zal uitbreiden. En dat is de gevleugelde woordtrofee. En het is een replica van de steen met de spiraal van onze vriend René Niessen. Onze overgegane vriend, zal ik maar zeggen, zo heette dat zo mooi. In plaats van overleden of gestorven of dooien, zei men onze overgegane vriend die ons vanuit de hemel toelacht en wiens sporen hier staan, die steen met die spiraal, de tijdcapsule van Ruigoort, hebben we in brons af laten gieten. En dat is de trofee die we nu aan Simon, behalve dat we zijn verjaardag vieren, vieren we ook zijn meesterschap, zijn dichterschap, zijn profetische eigenschappen. En Simon, de PC Hoofdprijs is je wellicht nog beschoren, maar wij nemen vast een klein voorschot erop met de Ruigoort trofee. B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, E, Dat is helemaal mijn gevoel. Ja. Overweldigend gevoel. Dankbaarheid dat we hier zijn. En dat we een beetje weten wie we zijn. En dat de kinderen kunnen uitvinden wie we zijn. En dat ik er weer een klein oot bij gekregen heb. Forever. Dank jullie wel, lieve Ruigoort mensen. Het klein oot van het gevleugeld woord. Laat me niet leviteren, want dat wordt gevaarlijk. En dan nu, Blow Your Mind, met het Sergei Sapko Ensemble. Mooi aan het einde zo. Prachtig. Ja. Hey, ik ga het gewoon bellen voor een afspraak. Ja, dat is prima. Ja, waarschijnlijk wel, hè? Ik bedoel, je zal ook wel wat gitaar doen. Nee, dat niet. Stap. Een beetje plezier maken met omdat zij twee zijn aan dienst voor 7 jaar. Omdat zij vreesde geen gevaar. Zij bracht dat kind een joffie aan boord. Rijk een jonge grijze jongen. Zij bracht dat kind een joffie aan boord. Rijk een jonge kromme troepen. Zij moest kinderen in de mast, makende zeilen, makende zeilen. De mast in de mast, makende zeilen, touwen vast. Thank you.
Ja, het is echt een heel mooi liedje.
wacht even. Ah. Ja, daar komt hij. Nee, nog even volhouden. Dat is zo. Lekker mijn vriendin jaloers maken. Kom op, internet. Hé, hey, nee. Dani, dit is niet serieus. Ik ben helemaal vet aan het trippen. Vet op de pillen. Dit is mijn danspartner. Nee, maar... Nee, dit komt niet op het internet dan. Nee. Mag ik nu een beetje trippen? Ik ga even is het wel heel mooi dit. Ja. Oeh, yes! Ja! Roos is ook bezig, Peter. Ja. Wat is dat nou? De psie, Liz. Ja. De psie. Mooi, oké. Prachtig. Prachtig. Allemaal wacht. Oh, maar met die schijnwerpen. Er is echt aan alles gedacht. Kijk eens hoe mooi nou zie je.
Het was een boom. Ja, ja. Die had de Iepenziekte. En toen hebben we gezegd, tot daar en dan maken we het. Dit is een oude Iepenziekte. Maar nou blijft die pijn al staan. Prachtig, hè? Is die mooi, hè? Ja, hij heeft een steen. Hij heeft een steen in binnen. Dat is een aap. Buiten, buiten. Met die twee steentjes. Buiten? Nee, binnen. Binnen, oh ja. Kleine steentjes, gewoon met ogen. Oh ja, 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 ja. Thank you.
Nou, Robby. Hey, Peggy. Hey, Robby. Linja. Hallo. Ik zag ineens een vrouw lopen. Dacht, leuk, nou, dat ga ik even filmen. Kijk maar. Leuk. Hey, Rietje. Ga weg. Hey.